Mijn eerste auto was een Golf 1. En toen ik samen met Femme hadden we dat ding wat verlegen en een beetje wat minder mij aan het hobbyen. En dan gingen we de meetingjes daar. En toen hebben we op een gegeven moment wat centen bij elkaar gegooid, zeg maar. Dat we zeiden van nou, we kunnen wel om de hobby te bekostigen. Ik heb wel een auto. We hebben een handeltje met dogen. En uiteindelijk is dat helemaal uitgerond tot een bedrijf wat op zich goed draait. De man van Funky restaureer en handel benam in oude kevers, maar binnen ook altijd op zoek naar gekke ding met een kevermotor. Een man belde ons op en die zei van goh, ik ga je nog wat spul met kevermotors steken en ze ran weer naar het spul daar. En dan zie je een golfkar met kevermotor, dan zie je een grote vogel met kevermotor, dan zie je een Donald Duck auto met kevermotor. En toen zeiden we van wat zit er dan in vervolgens in die grote trailer? Er zit een vliegtuigje. Ja. Toen zei mijn kameraad Femme, die zei hij had toevallig net in mijn kevermotor. Dus toen ging ik baltje met de rally en had het even niet maken en toen zeiden we ja, kevermotor. Dus toen moesten we wel. Toen moesten we wel kepen. En nou een vliegtuig. Ja, we hadden hem even opbouwen en wat foto's maken en we beginnen hem net in vleien, want dat kwam net goed denk ik. Maar nou zie ik een volgende eigenaar ervoor. We hebben wat interesse uit Engeland, daar komt het ding oorspronkelijk ook bij. En daar wordt er nou wel mee vleien met deze types. Alleen voordat er wel mee vleien kan worden, moet er wel iemand keurd worden. En dat is wel 20 jaar dat dit vliegtuig keurd is. Dus ik denk dat het uiteindelijk weer een showdingetje wordt om op te hingen of deel te zetten of zo, voor een verzamelaar of dergelijke. Dit is het complete boekwerk wat bij het vliegtuig zit. En dit is het eerste logboek en hieruit gaan we opmaken dat dit eigenlijk oorspronkelijk een zweefvliegtuig is, een wapen zweefvliegtuig en dat de motor is de letter voorbouwt. Het aankoopbondje zit er nog in van 1961. Je ziet precies op hoe ze dat ding dan besteld hebben, want het is een serie geproduceerd vliegtuig. En die is voor een vliegskwal, een vliegclub of dergelijke west. En in 1971 volgens mij is er een keer crashed en daarna hebben ze hem ombouwd naar motorvliegtuig, mijn kevermotor dus. Ja, die hebben al vluchten die er dan maken had, dat moet al bijhouden worden. Femme en Sander bleven ook na deze bijzondere vondst altijd op een struin naar nieuwe pereltjes. Ik ben altijd dringend op zoek naar oude auto's, naar klassiekers. Of dat ergens in een hokje verstappen staat of een perfect restaureren. Daar ben ik echt naar op zoek. En daar ben ik echt dus best voor. Gelukkig kunnen de laatste keer de meesten me wel een beetje vinden. Dat ze dus bellen van goh ja, ik weet nog wat steen, krijg ze met een vliegtuig. Maar ja, als iemand nog iets weet in een hoekje of in een squorken, dat is het allerleukste om echt iets uit een echte barnfind te zijn, om dat dan ergens wijd te halen. Dat is het leukste.